Niet de hele wijk. Kijk, en die suggestie was soms wel gegeven of genoemd van ja, er is een hele probleemwijk, maar dat is niet zo. Het gaat maar over een enkele straat, een paar straten waar dus die problemen ook is. Koevorden. In het gebouw van de buurt- en speeltuinvereniging De Binnenvree zit Frits Kluitenberg. Actief vrijwilliger in de buurt en voorzitter van de vereniging. Het is ook een klap in het hart van de wijk. Er is ontzettend veel, als de speeltuin los is met mooi weer, dan zitten hier ook verschrikkelijk veel moeders met kinderen hier gewoon te spelen. Met het hart van Binnenvree gaat het goed, zegt Frits Kluitenberg, maar met andere delen van de wijk niet. Een aantal straten in het midden van Binnenvree wordt de komende jaren afgebroken. Er komt nieuwbouw voor terug, maar het duurt nog 6 tot 8 jaar voordat het klaar is. Daardoor is er veel langdurige leegstand en is de sociale samenhang zoek. Alle ingrediënten voor een probleemwijk. Die saamhorigheid is er al die dag en dat moet je ook weer helemaal weer terug zien te krijgen. In de wijk ook. Dat de mensen gewoon bij elkaar naar binnen lopen. Dat is het mooiste wat er is. Is het een volksbuurt? Het is echt wel een volksbuurt. Dat ons kent ons. Maar het volk valt er nu dan wat uiteen? Ja, je hebt wel eens. Ja, nou, dat ben net die paar straten waar een beetje problemen zijn. En dan moeten we toch zien dat we dat ook met elkaar weer op de rails krijgen. Ze kent elkaar allemaal weer. Ze helpt elkaar. Dat is sociaal hier. Hè? Dat is hier maar zo. Dat is nergens hier in Hogeveen. Zo'n buurt. Hogeveen dan. In buurtcentrum De Pompen in de Oranjebuurt zit beheerder Harm Kloeze samen met Rijn Horen, de voorzitter van de buurtvereniging, aan tafel. Grietje van Essen en Mike zitten er ook bij. En André Koops komt ook even een bakje halen. Ja, ik ben gisteren net geopereerd. Ik kom een kop koffie drinken. Ja, gisteren? Ja, gisteren. Ja, kijk, ook weer zo'n maal koffie drinken. Ja. De Oranjebuurt is van 1914. Vanaf de jaren 70-80 gleed de buurt af. Zo'n 30 jaar geleden was het plan dat ze tegen de vlakte ging. Maar toen is de buurt erg in opstand gekomen. Ik denk dat ze dat nou wel zo'n weer zullen proberen dat de buurt weer tegen de opstand komt. En dat is wel een onderhoud, hè? Is het zo ernstig? Nou, een paar straten zijn al gerenoveerd, maar een paar straten zijn er nodig aan toe. Maar is er weer een uitstel van gekomen. Het zou officieel dit jaar gerenoveerd worden, maar de wensen zijn zo groot dat als, de bouwvereniging weet nog niet eigenlijk hoe ze ermee aan moeten. De Oranjebuurt in Hogeveen en de wijk Binnenvree in Koevorden krijgen elk 100.000 euro van de provincie voor de leefbaarheid. De hele wijk moet dus een voordeel mee doen. Binnenvree gaat een enquête houden. Nou, dat is een interview. Dan wordt dus de levensomstandigheden, dat is gezinssamenstelling. Wat wil je dan graag in de buurt veranderd hebben? Hoe zie je de toekomst? Wil je misschien wel een eigen bedrijf beginnen? Alles dat soort vragen staat erin. En dat moet eigenlijk aan de keukentafel gebeuren. Ja, wat voor problemen? Dit is sociale achterstand een beetje, werkloosheid, buren ruzies wat. En dat escaleert nog wel eens een keer. Maar her en der wonen nog mensen, dat moet ook niet een pretje zijn nu. Nee, dat kun je zien, want hier en daar, her en daar zijn ook al woningen dichtgespijkerd. Ja, doordat ze ook de ruiten in gaan gooien. Want dat is ook leuk voor de jeugd, hè. En die zegt van, hey, ik kan een ruitje tikken. En daar proberen we dus ook op toe te zien dat het niet gebeurt. Maar ja, ongemerkt gebeurt het wel. Ja, en dan krijg je dus ook dat de mensen zeggen van, nou ja, daar wil ik niet meer blijven wonen. Maar ja, je wilt ook leefbaar houden. Ja, en dat is dus een beetje moeilijk nu. Doordat er ook veel leerstand is. En dan krijg je dat. Want nou, op achtergrond kun je zien dat er ook al verschillende rotsen gedumpt wordt. En er is een afspraak met Domest en de MCO dat die dat gaan opruimen. Maar ja, vandaag heb je het opgeruimd en morgen ligt er weer wat. Camera erbij. Ja, jullie zijn ongeboren. Ja, we moeten het achter, joh. Ach, ik kan het wel bij, man. Maar. Oh, flesje bier drinken, hè. Ik ben al die van die apparten. Voor mij is het, voor ons, de bewoners, is het wel een prachtwijk natuurlijk. Ja? Ja. Het is een mooie wijk. Een prachtwijk is vaak ook een wijk waarvan ze eerst zijn. Dat zijn achterstandswijken. Dat klopt ook, ja. Ik denk dat dat hier in het begin ook wel was, denk ik. Maar dat wordt nog wel helemaal anders.
Als de woningbouw een beetje meewerkt en de mensen werken allemaal mee, dan wordt het hier ook wel weer anders. Wat bedoelt u met achterstand? Nou, er staan natuurlijk wel een heleboel mensen met een sociale uitkering. En dat verandert nu wel een beetje. En er hoort vaak verloedering bij. Was het hier ook. Maar je kunt het nou zien, het knapt helemaal op hier. Nou krijgt de buurt die krijgt geld van de provincie erbij om wat projecten op te zetten. Ja. Dan kun je niet de woning van opknappen. Nee, maar die kunnen wel de buurt ervan opknappen. Wat dan? Nou, de bestrating, meer groen. Het aanzicht op zichzelf. Van de oranje buurt zelf. Vroeger was het niet, zeg maar, als je de oranje staat, dan waren het allemaal tuintjes. En dat zouden de mensen ook wel willen? Dan hoop ik dat het weer terug kan naar de oude staat natuurlijk. Dat is wat het mooiste. Is het een goede buurt? Ja, een goede buurt. Daar laat ik dan maar niks over zeggen. U heeft al te veel meegemaakt? Ik heb andere tijd meegemaakt en leuker. Ja. Hoe was het toen zo leuk? Wat het toen zo leuk was, dat de mensen allemaal netjes waren. En dat laat nou wel wat de mensen over. En netjes in de zin van? Nou, van mij wat ik zink aan de tuintjes. Hopeloos. Ik heb een nette buurman en daar hou ik het bij. En zolang als die blijft, hoop ik ook te blijven. Zo is het. Ja, ik laat jullie voor de deur staan. Je mag wel binnenkomen, maar ik heb niks meer te vertellen. Zie je, ze praten hier wel over probleemwijk in Drenthe. Maar dat is daar nog niks vergeleken met wat in het Westen gebeurt en in de Hulde Steden. Maar ja, als ik mevrouw Arend zo hoor. Ja, nou goed, maar dit is kleinschaliger als natuurlijk daar. Daar hoor je veel meer dingen wat er gebeurt en ja, hier valt het dan nog wel een beetje mee. Hier kun je het nog vrij makkelijk weer op orde brengen? Nou ja, de tijd zal het leren van hoe het gaat worden. Hier zitten we soms altijd, maar hier woon ik toevallig. U woont hier? Ja, nummer 37. We zitten hier soms dan zitten we hier met een man of 20, 30 koffie drinken. Lekker buiten op straat? Ja, geen alcohol hoor, alleen koffie. Alcohol, dat doen we wel binnen. Dat doen we niet buiten. Nee. Dat hoort niet zo. Daar heb je regels voor gesteld? Nee, daar hebben we geen regels voor gesteld, maar dat doen we zelf niet. Nee. Dan komt het wel asociaal over.